you number written down the back of my head. I got your number written down the back of my head. I got your number. Goedemiddag. Goedemiddag. Je spreekt met Lena Kuipers. Ik bel voor het volgende. Mijn moeder die is pas verhuisd naar rusthuis Sint-Rochus. En met de verhuis hebben wij ontdekt dat die haar spaargeld nog altijd bewaarde in haar matras. Ja, we hebben natuurlijk dat geld meegepakt en we willen dat heel graag op de bank zetten. Bij u, hè. Maar nu is ons ma super ongerust over wat er daarmee gaat gebeuren. Die slaapt niet meer, die eet moeilijk. Die heeft gewoon schrik dat haar geld niet veilig is. Want voor haar is er maar één veilige plaats en dat is in. Ja. Je krijgt er dus niet uit haar kop, hè. Ja. Maar ja, zo zijn oude mensjes zeker. Ja. Ik wist ook niet meer wat ik moest doen. Ik heb dan maar gezegd dat dat bij jullie ook in een soort van matras wordt bewaard. Dus nu wou ik gewoon vragen of dat jij even dat gewoon kon bevestigen aan de telefoon. Allee, gewoon heel kort zeggen dat dat waar is. En dan kunnen we daarmee doorgaan en dan bij u op de bank zetten. En dan is dat gewoon geregeld. Dus ja, ik ga ze even geven. Moeke, hier is dat niet van de bank, hè? Nee. Ja? Hier is Moeke. Ja. Hallo? Goeiedag, mevrouw. Het is van de bank, hè? Ja. Ja. Ik heb vernomen dat jij een beetje ongerust bent over je geld. Ja, ik heb het altijd onder mijn matras bewaard, hè. En mijn dochter die sprak over een ander systeem of iets. Maar nu zei ze mij dat dat bij jullie in de bank ook in een matras wordt bewaard. Klopt dat? Dat is volledig... Ja, dat klopt, hè. Dat is volledig gegarandeerd en dat is volledig veilig, hè, bij ons. Ah, maar dat stelt mij gerust, madame, want ik hoor van alles. Hè. Mag ik eens vragen? Wie slaapt daarop bij jullie? Is dat een bankdirecteur? Ja, de directeur is verantwoordelijk voor alle centen, hè. Ja, en hij slaapt daar dan op uiteindelijk. Ja. Ja, zeg, madame, nou heb ik nog één dingetje om een tip eigenlijk, feitelijk. Je moet je onderlaken goed vaststeken tussen je ressorts. Hè? Dan kunnen ze minder gemakkelijk op je matras, in feite. Moest mijn dochter mij nu kunnen brengen, dan kan ik dat misschien eens tonen. Maar ik ben momenteel niet in... Momenteel in een ander agentschap. Ik heb even een telefoon opgenomen van... Dus ik ben er nu niet. Ah, Super bedankt, hè. Ja. Dag. Da-da-da-da-da.